Dan komen we weer rechtop staan. Let erop dat de voeten naar voren wijzen, de voeten op heupbreedte staan. Voel dan dat het gewicht verdeeld is over de hele voet. Dus van de hak, buitenkant voet, vanaf de kleine teen naar de grote teen. Voel dat dan je enkels ontspannen zijn, je knieën, je billen, je buik, je schouders, je armen, je handen, de vingers, de duimen. Dan maak je nek weer lang. Je duwt de oren van de schouders vandaan. Het kruintje strekt dan omhoog in de richting van het plafond. En de kin wijst vanzelf een klein beetje in de richting van de borst. Voel dat je zo stevig, maar ook heel ontspannen kunt staan.